Oh, een Wat naaienfiets. zoet. Een fietspomp. Een naaienfiets. Oh, dit is nog een Hele tractatiemeisje met jou erbij. Een zagen vriendenboekje. Hé, en dan maar blazen. Ja, blazenzak. Hipper de pip. Goedemorgen. En naar je vlag. Zaken Thomas. Jongen hier. Kom hier eruit. Van harte gefeliciteerd. Dat is maar een hele oude pakenwurmmeist. En men vindt dat het vierste hut wordt. Best wel een jongen. Nog een dan best een tiener. Houd eens op met groeien. Oh, schat. Leuk best. Renzo is rek. Dat is echt een leuke dag, hè? Ja. Of hast wel veel steed van de morgen bed? Illy. Ik ga al verstehen. Oh, ik hou versteerd. Wat? Wat wees je? Van Van hard mooiste wel. Oh, bij het bed. En Sure. dan mag ik ook cadeautjes uitpakken, denk ik. Want Zaken koen het wachtje. Hier betiert bij ons bed. Jullie Steve man in hier ze heb je niet meer op bed. Ik schrok me dit. Ja, die. Zij zei, zaken, gefeliciteerd. Ik wil hem mooi, hè? Wat is mijn hoofd? Gefeliciteerd. Zullen we eerst Renzo zien cadeautje doen? Maar is hetzelfde weer aan Renzo? oh, een Wat naaienfiets. zoet. Een fietspomp. Een naaienfiets. Ik zie iets van Aya. Nee, druk met dat ding. Wat Druk dan? met dat ding. Oh, net heel dat. Oh! Dit zou ik echt al een keer om, maar dan een beetje anders. Oh, machine, nog meer. Wow. Wauw. Dit is gewoon echt nog een hele separate spul. Ik heb mooi een squallet daar, joh. Nou, en werk in die bal mooi op. Want doe hier toch wat van Heid en Mem kregen. Dat konden we net inpakken, hè? Wij kunnen dat mooi oplezen. Allee, hop. Ja, Ook de onderste. Ja, hij is mijn boom. Ajax met boven. Maar is er shit. Studio zaakje? Dankjewel. Happy birthday. Hey grote jongen van harte gelukwensen maar die jeetje. Dat is maar een hele oude pakenwurmmeis. Leefheid, Mem en Ilda. Love you. Zacht? Hier. Vliegen? Ja, dat pakje hier steekt. Ja, eigenlijk hier zaken een cadeautje. Hier hou ik dit pakje ook liggen. Maar ja, om helemaal niks te hebben, werkt niks. Het is een voetbaltrainingsmatje. Ik is mij de vlotten oefeningjes wel met de bal. Opstappen. Ja, op stappen. Kwarte beweging. Ja, tuurlijk wel. Ik sta met Renzo en oefenen. Snelle beweging. van yoga. Nou ja, maar dan van voetbal. Oh, zo. Dan met de bal erop en dan moet ze hem op die lijn houden. Dus bijvoorbeeld van 1 naar 12, 1 naar 4. Bijvoorbeeld dan af van als het listje is, dat is dan. Nee, je bloost altijd je in. Dus van de 4 naar 4 krijg je kwarte beweging geleerd dan. Dat is het idee. Oh, dus bijvoorbeeld als ik naar eerste, dan kan ik naar 12 in, dan maak ik weer rond. Maar de bal, hè? Sure. Bloos gewoon achter de mat staan. En dan zijn we dus van 3 naar 4 naar 4. Dus eerst met 3 weer om, 4 weer om. Nee, maar als de voet op de bal. Volgens mij. En anders maken we het in op zich. Maar ik YouTube. Sure, van mij maakt het zo. Dus een Oh, zo. kwarte bewegingjes. Tik, tik. Zo. Ja. En dan leest al je die snelle truc. Maar wij op YouTube precies het ziekje. Yes, dus dan dat zo. Ja. Ik sta we met Renzo door. Maximize your game. Zacht weg. Mijn skaterskamer. Yep. Met balbal. Yep. Met dit. Dat bovenste met 12 verschillende dingen nog. Daar is die medaille zo'n hingje. Die kunnen haar mooi op die negen sleepkamer. En dit is. Oh, net zoals ik zit. Die kist in de hoeken, in de kruising van de goal hingen. Ja. En dit ben een sappie. Ik moet even sharen. Dit is een, ja, dat denk ik bij de skate. Dit heb je de skamers volgens mij. Oh, echt leuk skate.
En dit is zo'n ding, dat is de bal in, dan is mijn elastiek om die vers dan. Nog één cadeau. Ik heb het waar. Echt? Ja, ik denk dat het... Dus je hebt hem niet middel, denk ik. Oh ja, en dat is niet één. Ja, dat sticker om. De laatste. Nou ja, van no. Van de middag krijgen we naar meegezien. Er zit iets in. Bij voetbalschool. En dit kunstkerschool. Ja. En men had eerst tussen die, maar we zien dat ze passen, maar ik ze altijd nog ruilen. Ik heb 4 stuk groot. Ja, maar dat wist ik steeds groter, hè? Welke maat is dit? 36 volgens mij. Ik denk dat het toch valt, ja? Ja. Kijk naar deze zakken. Daarom. Mami. Ja, Lille. Wat was het? Ik word daar. Ik wil taart. Dan heb ik een stukje taart, maar ja. Volgens mij bewaart je dat vanmiddag, dus ik wil heel lang, hè? Als je deze keer nog aan de morgen, en dan kun je die medailles omheen. Nou, jongens, dan... Van mij hartzaken wel van voetbal. Wat denk je? Al je voetbalcadeaus. Ja, we zeven een bakje koffie dan, een taart. En vanmiddag krijgen we visite. Hij is hier helemaal in Ajax tenue. Famke. Wie is toen helemaal in voetbalkleding om dat zaken, joh, Dat is toch leuk. Het is helemaal voetbal hier, hè? Als je, dit ben je voetbal, dit ben je Voetbalschool. en dit is mijn pak. Top. Hey, wil je me eigenlijk helpen om zaken in tractatie? We hebben het snoepjes in. Wil je me meer helpen om dat erin te doen? Ja. Ja? Zus, zit hier uit op tafel. Kun je me wel helpen? Ik zei even goed, maar de jongens gaat, dan kom ik bij je. Wat zaken? Ze krijgen eruit hier op de eerste categorie. De eerste schat voor het raak. Nou, ja. We hebben hier toch dat er wat liederen in, maar zak is mooi oefenen. Als het goed gaat, dan maken we dan een liederen. Oei. Oei. Ja, 3 keer is scheepsrucht, zei ze, hè? Dus heb ik een beziekje. Niks mat, hè? Oefening baat kunst, joh. Maar krijgt hij dus de eerste keer voor het raak. Nou, dat had ik mist. Zo snel koe ik, ne? Opperste concentratie. Squon nog even, jocht. Hij bereidt hem mentaal goed voor. En hier komt zaken Thomas, meisje Scott. Renzo zit klaar. Hoe zou dit gaan? Zet hem op. Oh, ik pak wel. Nou, maar nog even trouw van je zaken. Oeh, wie het onder voort met gas. Ja. Oh, mooi warp. Nou hier? Dan maak naar die vrouw je taal, want die ben met die tractaties bij. Die zit die tractatie nou, meidje. Oh, haast. Haast. Cool. Hij mijn keepers, hè? Leuk, man. Dit is wel cool, hè? Nog een keer. Oké, nog een keer. Doe best goed, baas. Beetje wel. En hij is hier in het voet. Hij had zijn nacht. Hij woont net met mij dan. Het is gebeurd er en zo. Oh, hij neemt een hele lange oorloop, springt door de sleet en gaat dan los, denk ik. Doe maar net. Nee. Net door de sleet springen. Nee. Dat is die naar je pak, jongen. Nee. Oh. Ik denk dat ik wat er... Oh, daar komt er al. Ja. Nou. Nee, zagen. Nee. Ja, dat is niks. Dank je. Hotjoy. Maar hier staat zijn goal in, hoor. Ik kom even bij hem staan, want ik zit in de scène in op de film. Oh, ik ga wel eens liever geweest, jongens. Oei. Waarom gaat het verkeerd op mijn zet? Ik denk dat ik extra druk mij brengen. Ja, maar dat is toch leuk? Oefenen, joh. Maar de eerste keer is hem voor het raak, dus. Oh, hartstikke druk. Hey, vriendje. Hallo, wie is toen hier ek op zakenfeestje? Oh jee. Nou, doe maar eens maar even troeven, ja? En, nou. Haast is met voet en dan... Zo komt het. Maar ik zit in tractatie even claim uit je leven. Wil je dat vanmorgen ik maar claim? Want vanmiddag wordt dat echt niks. Nou, dan gaan we weer. Oh. Oeh. Hier ben ik. Hier de allerlaatste. Oké, nou hier. Nou, de allerlaatste. Nee! Ah, dus dit is een goede hoekenzaken. Ja, ik zal even de tractatie van zaken halen, want anders wordt dat niks meer. Vanmiddag hebben we al even zitten. Hier ben we bij de crash bij Jelke. Dan kun je hem erop plakken dan. Wat hebben we van leuks? Dat weet ik heel wat van. Was die net? Ik haal mijn
de tractaties. Mooi, kom jij maar zitten. Zo, tante hier al wat erin dingen. Maar je zal in je leeg halen. Ik heb eens zien wat er al in zit. Een voetbalspeeltje, is dat? Een licht voetbalspeeltje. En wat nog meer? En een potleed, hè? Zit er al eyeballs in? Nee, we hadden niks erin. En dan stonden we een eibal en een poetje snoep erin. Hoor. En hoeveel bandjes is in de klas? 8. Dus dan heb ik deze. 18 poetjes. Wat is de helft van 18? Wat is de helft van 18? Nee. Jo, Dat wat gaat dan? morgen nog zijn. Oh ja, nu gaan. Ja. Oh jee. Hoe oud ik ben? Oh nee. Ja. Dus je. Hier, telst u van? Shit. 1, Dan doen we deze kleur op 2, jou. 3, 15, 16, 17, 18, jongetjes. zeker 20 in waar? 20. Ja, dan Waar ik is. ga ik misschien... Had mij met iets van een meester en jurgen? Nee, bij jou stek maar in een meester. Ik vind het echt mooi. kijk nog van een stagemeester. Ik ga een stagemeester. Ja? En Nou, ik ben er al hier op manje, want doe ik prakteers manje. Morgen. Mooi. mooi. Al in de les verschil. Nou, daar heb ik het nou. Nou, met oerlien is, wie zullen we door hoor? Dan, diegene die kleren door de vat in te maken. Eibal erin. En een snoepie en een poetje snoepie. Dat zaten de eyeballs erin? Ja. Oké. Dat zit hier alleen. Nou gaat het aan, gaat het mis, ja? Ja, heel doen met je nog niet in dan hier is. Een eyeball erin. Nee, mama, steen die maar lezen. Doven samen. Hier in van varken. En daar hier van nog. Ja, pak maar. Die hebben we erin. Ik moet even de holle goedje, hè? Ja, die is klaar. Oh, nee, 6 nog, hè? Kijk, die maakt een eyeball. Ik ga toch even toch wat pas. Kijk, die maakt een eyeball. Lukt het, hè? Ah, good test. En nog 4. Die gaat beter alleen dat keer, maar het is heel gezellig. Hij die Een er eyeball. Mami, Een Haribo. dat weer. Ja, maar is je al begonnen? Je had de begonnen in de mij niet. Haribo. Een Haribo van varken en een mouw van Ilwel. Ik heb Zaken, een dat. eyeball. Ik wil extra croissantjes. Kom, doe het jongens. Ik heb dat deze, dat kan. Want deze wil ik. Ik ga je al je verschillende kleuren. Ik ga je alle... Een eyeball. Even de holle ding horen. Ik doe gewoon correct of jij je mal in het praat, want anders versla ik erin. En Sam en een poetje van Famke. Ja. Hier een eyeball erin. Ja. Expoet. En Famke een Haribootje erin. En hier iemand hier nu. Hilde gaat al een poeder snoepen. Hilde, dit is een boefje. Dat moet je niet hier doen. Wij staan net meer, ja? Hier is genoeg. Ja, die en een eyeball. Zaken. En gaat een beetje blauwe eyeball. Ja, best. Past dit wel. Maar een oorbakje had ik. Een eyeball. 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 Oh, je loopt Even tractatiemeisje met jou op bed. Eyeball. Jawel, eyeball. Haribo. Eyeball. 18. Eyeball. Zaken. Help je maar even jou een keer, want shit, nog niet zak, Thomas. Ja. Eyeball. Laatste. We Eyeball. moeten 2 eyeballs zoeken. Waarom een eyeball? Nou, Hilde had niet in Holland, dus dan Dat had al een snoep. doe eens just op een Moskou. Ja. Tante, wat doe dan die? Ja, ik denk nou, gewoon weer aan met die nasloepen. Hilde, dat was just er al een eyeball gewoon, dus ergens is het weer verzend. Hoe was Ik wil dit? lekker een eyeball. Ja, maar hij. Eeuw, zit dit? Let eens op Famkesje. Nee. Ik geloof net dat Famke een eyeball wil. Creepy. Nou, ekkel wegkleer. Samen kleer. Heidi, look is zo sweet. Hoor ik er bij, joh. Oh jeetje. Net leuk, hè? Oeh. Doe je zeker snoepjes hoor, toch? Zit een soort chill. Is het jelly? Look is zo sweet. Nee, niet juist erop. Look is zo sweet. Ik heb het prut. En, lekker? Nep zij. Doe is wel lekker. Net per se. Haha, net per se. Nou, ja, ze ben nou natuurlijk wat dikker worden. Ik denk dat ik ze even op mijn bakje ervan maak. Oh. Hebben we nog een grotere bak? Oh, maar even shit. Oké, nou, dat zullen we oprijden. En dan gaan we maar een blokje met de hoen omteen. Ja. Yep. Ja, dat mag. Ja, maar wel. Wat voorzichtig. Jessie! Hey Scott, goeiemorgen poppie.
heerlijk waar, jongens. Dus ik kan vanmiddag lekker maar de visite boeten zetten. Als nog even zo'n, hoe heet dat? Bierbankje erbij. Geen bier, ja. Ik heb gewoon een bierbankje. Formule 1 hebben we het ook nog. Ja, dat wordt lastig, denk ik. Maar, Ja. Want op die jongens zetten en de bis man. Maar ja, lekker dat we nog even een boeten kunnen krijgen. Maar het zei, we gaan nog maar 1 keer op zaak zien hier die Rijnhof. Is dat toch Jelke? En toen werd het net in koud, maar dan gingen we wel rijden. Voor de rest altijd mooi waar. Oh, klapje. Daar is nog net om. Ja, het is toch heerlijk dat die mensen vanmiddag lekker in een mooie tuin boekenbladje kunnen. Dus, nou ja, zo. Nou, daar haast je, knabbel en babbel. Ja, waar is Hildo eigenlijk? Ja, die bier krijg ik nog wel. Oh, daar is het. Hoi, Hilly. Koek, koek. Doe ik eens snel. Jongen. Yes, gaat wel even lekker zwart worden. Nou, we gaan alles klaar voor de visite. En dan vregen zaken nog van mem. Heb ik kerstjes voor op de taart? Nee, helaas. Ik ga wel een hele mooie happy birthday prikken. Die moest er even nou in de koelkast, als paste er in de koelkast. Maar die hier ik wel. Maar gelukkig, tante Ilse hier sterkers. Ik zei, die kist net uitblazen. Maar het is natuurlijk wel heel leuk. En vooral van Jonkje van Jochen is dat misschien wel leuk. Dus ik ga nog een sterkers. Hildo weer een beetje moe, dus die zijn in de chill. Hey schat. Nou, en het is heerlijk waar, dus we kunnen lekker boeten zitten. En we hier nog even zo'n biertafeltje erbij zetten. Dus sassen wat. Muziek, jongen. Jongens, ben lekker aan het ballen. Joe! Haast er al een keer in krijgen? Nee? Oké. Nog net wel lukt. Nou, en nou is het wachtje op de eerste visite. Dus ja, koffie zet ik om. En dan aan zijn familie lekker verzaken, al even visite. En cadeautjes, denk ik. Dus ja. Oh jee, wat hebben we hier? Hé, dat is een cadeautje. Lekker. Mag ik dit met? Is dit zelf makken, Famke? Ja. Dit papier hebben we al deze kant. Dit is wel heel... Lijkt het wel confetti-papier, hé. Ja, dat is het echt. Een zaken vriendenboekje. Een zakenvriendenboekje. Wauw. En al die vrienden die staan in zaken. Leuk. En dit is zaken? Ja. Ik zeg het En voor. op de achterkant zitten alleen een voetbal. Oh, wat schattig. Ik ben heel tin. Ja, daar had ik in hand. Maar dat is mijn voetbalgoed dat ik net heb. Nee, en ik ga je draaien voeten. Ja, dat is de bal, denk ik. Dit is de bal. Ja, dat is de bal. Hallo. Het is juist de bal. Nou, die maak je wel bij die kaartjes staan. Zie je wel een mooi plakje. Dankjewel, Fami. Wat mooi, meid. Nou, dat is van die. Nou. Ook terug, maar het mooie. Ja. Gewoon een lege Oh, doos. er zit wel een doos in. Ja, een lege doos. Ja, maar zitten naast die doos zo'n ding, hè? Dat zou een leuk rapje wezen. Een doos in een doos in een doos. Ja. Wat had je een doos? En dan zal iets cadeautje. Ajax, vooral die Penny. Nou. Hetzelfde. En wie Kom maar maar op. Een bidon. dit is? Een tas. Een Rugzak. Die is mooi haast naar de traingast. Hey. en een squallenbol. Ja, ik wil. Wat mooi. Ja, dat past je al jouw dingen. Nou. nog deze. En dan die er nog weer. Nou. Jongen. Wat een feest dit. Maar mijn oppompen, hè? Dan kan die op die ballenrekje, hè? Dat is net Ajax Je van. een ballenrekje krijgen. Ja, maar nog even veel worden. Mag er een opladen. Ja, nummer 2, dus maar een prutje. Hier zit wel. Hier Let Beppe maar eens. in de tuin. Helpt er hem zo op? Ja. Shabab. Heb je mooi het zo? Dan kun je ze hier in lezen. Ja. Super, joh. Ja, heel leuk. Dat mag ook verslitten, maar die bal. Nee. Het logo er al. Nee, hè? Ajax, hè? Wauw, zaken. Mooi man. Oh. Zeg die rugzak ik even nu kwijt. Lang net. Hoezo net? Een bidon. Zetten we die direct dat denk ik. Wat is je? Die is wel heel groot. Cool, Sjaak. Let op, daar zit er. Zullen we hem al hier jongen krijgen? En op die het. Ze staan nog steeds meer, hè? Er is er een jarig, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is zaken. Dat vinden wij allen zo prettig, ja ja. En daarom zingen wij blij, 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 blij. Hippie de piep! Hoera! Hippie de piep! Hey, en nog wat
blazen. Ja, blazenzak. Het is alleen maar erger. Van harte gefeliciteerd, Saki. Johan hier. Hey. Dat moet even ook al zeggen. Nou, moest echt naar mijn oorviewer, ga ik dit eerst. Ik kan alleen nog sterker zo hoor. Waarom? Zij is famous. Wat zei je dan? Lijkt je hem ook weer? Oh, dat is een coole bril op, Looi. Gefeliciteerd, vriend. Wist er nog Johan? Hoe kan dat? Kind dan net weer wezen. Weer. Ken het weer wezen, dat ken het weer wezen. Gefeliciteerd, hè. Huh? Het vindt krek of vind je dit een grapje? Krijg dan is het een grapje. Het viel krijg dan is het een grapje. Hoe is die? Goed. Ja, die moest ze graag, hè? Laten zien zaken. Ah, is ik lekker zacht? Dat zijn we Ja, daar had ze altijd leren om de reden. Toen zei Zaken, ik wil wel heel graag die blauwe. Ik denk, hey. Sver had lekker met wettergrim. Het is lekker waar, hè? En prinses El zei er. Eigenlijk zin in taart. Ik haar, ja, hoe is dat? Confetti taart. Kwark of appel. Ja, met chocola. Ja. Doe dit mij om Lois. Wat is dit? Knikkelbaar. Marble. Oh, een knikkerpaan. Wel zeggen. En die is toen ook direct thuis gekregen en het nemen we die mij. Hey, wat leuk. Er een knikkerbaan-meidje, hey. Ja, maar daar hebben we hele Cool, man. Taffeltje les. Ja, leuk, hè? Al je voetbalachtige dingen eigenlijk. Haast. En een stitch, ja. Hoe tante les. Nou, liever net, maar mij niet in oorspreek. Tante had smoordruk maar even zitten. Dus die op die man is toch heel Sorry. makkelijk wezen moest. Hey. Oh, Het zou dit oh. eerst is, ja? Hallo. Dat is al die tante. Ik ben niet Dit is Vlaggie. Doe eens met tante zeven. Hallo. Zit ik een lood bij? Die is mooi. Zit er geloerd bij? Cool. Als dit die is. Wauw, Lois. Wat een mooi cadeautje, zeg. Nou, hoe nemen we het dan met mijn hoe is? Ja. Dat is je maar. Zullen we dan hoor. Knikkelbaartje. Ja jongens, het feestje is in volle gang. Ik ben nooit dwaande maar poolpark voor vakken. Even lekker warm, maar het zal even een lekker broodje poolpark. Bandjes, knakwasjes. Heerlijk. En wat is het genieten nog maar dit mooi waar. Hey hoi, ik zit hier wel. Daar ben we hartstikke aan. We genieten nog even verder. Zaken had prachtig cadeaus gekregen. En ik zie je morgen weg. Van nou zoek deze. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net de chilliptop. Stella. Onze meidjes nog. Hey hoi. Hey hoi.